Nieuwe single, Rosie. Dus met z'n tweeën. Wordt goed opgevangen en ja, zijn we erg blij mee. Dus, We gaan hem nu op single uitbrengen. Dat wordt ons aangeboden door de CD Hal Ruinen. Aan de ene kant komt de Nederlandstalige versie en op de andere kant de Duitse versie. Dus ja, we zullen zien wat we in Duitsland kunnen doen. Nou, pak je één optreden, dan ben ik wel tevreden. Of niet? Dat is toch leuk of niet? Daar gaat het toch om? We kennen elkaar al lang uit de muziekbusiness. En ja, dus is ook een keer tot de gedachte gekomen om samen een liedje te maken. Dus dat hebben we gedaan. Nou, eigenlijk, vroeger was ik mede-DJ sidekick bij een ander radiostation. En daar kwam Jan ook over de vloer. En destijds werd mij aangeboden om een liedje op te nemen. Nou ja, ik had eigenlijk met zingen eigenlijk helemaal niks. Maar ik denk, ik kan het proberen. Nou, dat werd een hitje. En eigenlijk rolde het zo een beetje in. En ja, eigenlijk buiten het artiestenleven zijn we ook wel vrienden, denk ik. Zo zie ik het wel, maar ik ik denk het nu niet meer. Nou, anders stap ik er zo bij weg. Dat kan ook, hoor. Ja, ik ben zelf ook nog druk bezig. Ik ben met nieuwe nummers bezig. En ik heb nog niet echt de tijden. Maar daar komt op zeer korte termijn echt wel weer wat aan. Dus daar ben ik ook wel erg blij mee. Ja. Ongeveer? Ja, ik denk dat je 2 maanden verder bent, dat er dan wel echt iets moet zijn. Dus dan moet er wel wat rond zijn, ja.